prima. Heel mooi. Ja, het is weer het oude plakje terug. Hè. Alleen het is nieuwbouw. Hè. Het is wat anders dan de boerderij. Maar verder het ziet er allemaal prachtig mooi uit. Jan Visser is de oudste en eerste bewoner van het lichtpunt in Kalmesweg. Hij had correct zijn sleutel gekregen en is zo wies als een pauw. Het wie een heugelijke dag, want de jongste en oudste bewoner kwam tegelijk in haar eigen appartement. Nou ja, het was zo. Zie je, ik ben de eerste bewoner in de boerderij. En toen dit hier kwam, toen hebben ze mij eerst gevraagd waar ik wonen nu. He, omdat ik hier dus ook altijd gewoond heb. Nou ja, ik zei het allerliefste weer voor aan de weg. He, zo dit plakje. In 2017 baande de boerderij waar Jan het oer had, hielde aan. No haast 4 jaar na dato is Jan waarom op zijn oude nieuwe nestje. Jan zal een soort boerluur krijgen, maar dat gaat net in zo'n hasten. En de nijbouw hebben we op dit moment 4 in de verhuur en dan komen de weken iedere keer 12 strijen bij. Want het gaat niet alleen om het verhuren, maar de meesten komen hier in principe net voor de wenning, maar ze komen hier voor de dienstverlening. Dus we moeten ze ze goed opvangen kunnen en als we dan dat al tegelijk gaan, dan komt het ook niet goed. Dus het wordt een beetje gefaseerd en ik word gecoördineerd, dus wordt het een rare boel. Troch dat de meesten fasciëren een huisje beloeken maaien, kunnen er ook werknemers aangenomen worden die de meesten begeleiden. De boerderij waar het meesten beschermd wonen zit op het stuit heel vol. In de huurwenten is nog wel ruimte, maar de meesten komen net bevast voor het wonen. Wij kennen langzamerhand waarom zoals het ooit bedoeld is. De meesten komen hier dan wonen, bijvoorbeeld in de crisis. Dan willen ze eerst ook opvangen in de boerderij. En dan kunnen ze nou weer een oorplakje aan, dat ze uiteindelijk weer op zichzelf wonen kunnen. En uiteindelijk misschien weer een stapmaatje kunnen waarom in de meerskip. Naast de oudste bewoner is er deze week ook een jongste bewoner bijkwam. De baby is manje 18 oktober binnen. De gewenning aan het oude nieuwe plakje van Jan, wie in elk geval samen Om te schakelen? Nou ja, voor mijn gevoel dacht ik wel niet zo lang. Nee. Ik denk wel dat ik mijn stekje hier weer gevonden heb.